In de Jestwalker zwalken wij in 6 afleveringen door de Friese Jest-natuur. En dat doen we net alleen, maar met beheerders en vrijwilligers die het hadden thuisvielen in deze natuur. In deze aflevering staan de Sompen centraal van het noorden van Friesland. Liek als hier, we zijn hier in een broekbos in het Twieslermeerden. Maar we zetten uiteindelijk bij Jestermar in de Putten. Ik een Sompen. Van het eerst een schitterend mooie zon-opkomst. Hè? Dit is toch altijd het mooiste moment van de dag om het veld in. We zijn hier bij donker. Nou ja, straks komt het licht en de jest van alle kanten vogels. En nog sjöven zeg, een hele grote groep lepen daar. Gwozen, wat zijn we? Canadezen, nijlgwozen, blesgwozen, skiergwozen, wilde een, grote groepen lepen. Prachtig. En dit is een sompengebied met heel veel afwisseling. Er zijn rijtveel, nou, daar zagen we de proters uitkomen. En dan had je het water, daar lezen de gwozen op. Maar hiernaast is een heel mooi gebiedje, dat zit eigenlijk het hele hier Plaats Dras. Dus ondiep water, dat is perfect voor die stijltrainertjes. Het sliep me volgens wel eens een keer uit. Dat ze zeiden van, ik lees hier ijsvol, ik zit hier ijsvol lekker. Ik wil gewoon zitten. Ik denk dat vogels altijd alert zijn. Dus dat zullen kwartenslipjes wezen. Want ja, je moet altijd voorbereid wezen op een roofvogel of een vos of zo. Ik denk dat het net echt een hele diepe slieper zijn. Dieper wat jij. Ook iets voorop daar? Hoi. Ja. Nou, helemaal langs? Jo. Wat zie je bij eens op? Nou, we gaan eerst genieten van het mooie moerasgebied hier. Dus we rennen hier door de grote zeggen, moerassen. Ja. Dit is vooral scherpe zeggen, maar daar zit verderop ook nog een prachtig mooi soort. Dat is Noatske zeggen. Noatske zeggen? Dat is op het zich... wordt hier echt wierd. Ja, pas op. En er zit wat een film overheen, zeg ik. Dus het is wat kwelwetter hier. Ja, zeker. Het is zeker kwellig. Een mooi drapje. Oh ja, hier zit een Noatske zeggen. Tje. En dat is een bijzondere soort. Zeker, ja. Ja. En dit is een zeggen die in Noord- en Eerst-Europa wat meer voorkomt, maar in Nederland eigenlijk de zuidgrens van zijn verspreiding vindt. Zeggen, wat is dat? Het is een familie. In Nederland hebben we zeker 60 soorten, denk ik. En ze doen hun namen wel eer aan. In het Nederlands ben het zeggen, maar ze zeggen ook iets over de standplek waar ze staan. Voedselerm, of juist kalkriek, of heel leeg in fosfaat, of wierd, of droeg. En wat is het verhaal van deze? Nou, je vindt hem in Friesland, Drenthe, Overijssel, maar in Brabant en Limburg zit hem net meer aantreffen. Dus op zich ook wel spannend, want wat doet klimaatverandering met zo'n soort? We zullen steeds meer soorten deze kant op komen. Zuidelijke soorten, noordelijke soorten, die zullen misschien hun weer omlopen richting het noorden. En ik geef een overom naar de broekbossen van de Twieslermeerden. Met een man die het wel heel gek is op mossen. Een broekbos is een bos op wiertegroen, op veengroen. Meestal zijn het petgatten, waar ze in groeien, die dichtgroeid binnen. En dat is dan, het veen is eruit hellen en langzaam groeien ze weer dicht. Dan krijg je eerst planten, dan heb je wel drijftillen. En daar groeien dan ook lithiumkes op en uiteindelijk groeit de hele boel weer dicht. Dat vind ik een van de mooiste plakjes om naar mossen te zien. Want er zijn leuke soorten te vinden en vaak ook een prottensoorten te vinden. Ik vind de mossen hartstikke mooi om te zien. Als ik een aantal meeneem, je moet altijd een aantal meenemen naar huis om te zien van welke soort is het.
Dan hebben we onder een vergrootglas, een binoculair. En dan hebben we 20 keer vergrootje, dat lijkt het prachtig. Met zulke mooie plantjes. Als mensen realist meidje willen, dan hebben ze gegevens nodig. En dan net een paar gegevens, maar een hele protte. Dus net alleen nog van de zeldzame soorten, maar ook van de minder zeldzame soorten. Hier hebben we gerimpeld boogsterrenmos. En het boogje, zoals al je een beetje lezen. En als je in een bladje, als je daarop inzoomen, dan zie je dat het bladje net vlak is, maar gerimpeld. Nou, hier hebben we een soort mos, dat groeit in het orenbos nekbol, maar dan op de bodem. En dat groeit hier op de stam. Dat is een teken dat hier lekker luchtvochtig is. En dit is gaffeltandmos. Dat gaffeltand dat zit hem in het kapsel. En die had hij hier in het binnenland heel weinig. Een sompengebied van dichtbij beleven is net altijd een lekker eenvoudig. Maar het kan wel. Bij geliks op de houtwiel. Vanuit dit punt tussen Veenwouden en de Valom in kan je het gebied inkuieren naar de gordeloze Singelta. Daar kan je naar rug staan en uiteindelijk komt aan de linkerkant dan het begin van een paard in beeld dat om een grutpad van het gebied heen leidt. Het eerste wat je zien komt aan de linkerkant is een vogeluitjagpunt. Maar ik op de rest van de route, bij de ringveerdel weer naar de gordeloze Singelta, ga je komen op een heel soort vogels in het wetter en in de rijden. Op naar de otter. Ja, want toen heeft hier onder andere een wildcamera staan. Want als we het over otters hadden, had hij nog speciaal gedragen deze tijd van het jaar? Jazeker, ja. Het is nu nog vrij warm. Als het wat kouder wordt en sowieso de jest is wel het moment dat otters weer hun territorium aangaan. En dus dan ben ze, vooral die mannetjes, enorm aan het sprinten. En dan poepen ze op opvallende plekken. Om orenotters, maar ook orenzoogbeesten aan te duiden van hey, dit is mijn gebied. En heeft het ook nog wat met de voortplanting in te staan? Jazeker, ja. Want vrouwtjes weten op die manier ook van hey, hier is een leuke kerel te vinden. Dus ik ben eigenlijk nou op zoek naar een geile otter. Ja, jongen. En ondertussen komen we van al je leuke dingen in. Hè? Hey. De veenmossen komen ook al mooi in die eerste kleur. Zo, je ziet al meerdere soorten veenmossen. En veenmossen, dat zijn echt planten die groeien in een zoer milieu. En die verzoeren hun eigen milieu ook. Hè? Ze dragen er ook nog bij. En het is eigenlijk het hoofdbestanddeel van een hoogveen. Hè? Als het veenmossen er rond juist, dan heel starig gewoon groeien door het hele landschap heen. Hè? En dit is een van de meest algemene. Dit is in het Nederlands gewoon veenmos. Zwachten palusteren. Dan hebben we hier een orensoort. Deze is van boven besjust. Ben krijgt horens van een koe. Texas Longhorn. Deze heet in het Engels de cow-horned bog moss. Nou, what's in a name? Dat is het. Mooi. We vinden weer die otter. Ja, we kunnen hier in over even zien. Ja, dat we de sporen vinden. Wat doet u? Deze. Oh, dat weet ik. Kijk. Dit is het nooie. Mooi.